Circus Vitova is het levenswerk van Harm Witteveen. Tegeer met zijn vrouw Dini van der Meer treedt hij al meer dan 20 jaar op door de hele provincie. Als Harm in 2017 jaren krijgt dat hij een dierlijke ziekte had, jou ze dogs haar een dream net op. Ze openen zelfs in haar woonplek Holm een trainingscentrum. En dan de papegaai. Wat wij hier creëert hebben is een ruimte, een veilige plek en vooral voor bijen die het net altijd lekker makkelijk hebben. Lekker het samen zeggen. Ben met Down-syndroom, ben met PDD-NAS, ben die pest worden. En om ze hier een stuk zelfvertrouwen te jan, terug het circus. Ja. Dan neem ik... Wat doe je nou het liefst bij Vitova? Ik wil graag op de eenwieler. Op de eenwieler? Oh, dan was je aan het proberen, hè, hoe dat Ik ging. wil graag een eenwieler. We willen graag een eenwieler, ja. Nou, dat heb ik al tegen Sanne gezegd. Als jullie nou heel goed oefenen bij Vitova, dan gaan wij voor jullie een eenwieler kopen, toch? In eerste instantie is met Sanne begonnen. De ambulant begeleider van haar squallen, die hier een foldertje kregen. En Sanne, haar motoriek, dat lijkt net in het midden. Althans, haar evenwicht lijkt net in het midden. En dus die had eigenlijk wel een heel soort... daar toch wat onzekerheden in haar bewegingspatroon. En zij dacht van nou, misschien is dit wel iets om Sanne wat meer omheen te krijgen. Dat er zit zo vol in het circus dat het gewoon helemaal geweldig is. En tot op de dag van Joert vindt ze het gewoon helemaal geweldig. En zullen ze eigenlijk in één keer missen willen. En voor Martijn, nou ja, die heeft ADHD. En de geerwerken met ORBN vindt hij af en toe nog wel eens heel erg moeilijk. Dus ja, dat is hier ook gewoon hartstikke mooi. Want je must geerwerken om bepaalde dingen van elkaar te krijgen. Zo, ja. Ja? Nou, je mag gauw naar binnen. We hebben een prachtige trietinstallatie waar de band op trainen kunnen, evenwicht bewaren, elkaar helpen, vertrouwen op elkaar. Een geweldige valmat die we broeken voor onder de trapeze, maar natuurlijk ik voor alle acrobatische kunsten. Wat hebben we? Pedalo's. Ik werd een vorm van evenwicht, eenwielers, wel bekend. Nou, touwdoensje doen we. Wat doen we net? Ringen. Kist met jongleren. Baltjes kist met jongleren. Knotsen kist met jongleren. Ja, het is alleer materiaal om. Lietse fietsjes. Diabolo. Ja, alles hebben we. Goed zo. Rollen, Demi. Yes. Just binnenkomen en dan pakken ze eerst een ring en dan gooien ze een ring oor. Nou, kort aan en dan denk ze van, oh nou, wat moet dit worden? En dan stond het eind van de les en dan zit ze bovenin de trapeze. En dan komt de mem hem weer ophalen en dan zegt ze, nou kijk, eens mem, wat ik al hier ken. Nou, dat zie ik nooit van haar tocht. En ja, stapje voor stapje leren ze dat. En just het ik in de voorstelling als ze optreden maaien. Hier ik in deze ruimte. Nou, dan komen ze trots gedien en hier ben ik. En naar het publiek staat het, geweldig. Handstand. Radslag doet ze. Die doen we zo meteen. Goed zo. Ja, mooi. Keurig. Ja.
Nou, de band die hier komen op Sneutemoorn, die hebben eigenlijk al hier een PGB, een persoonsgebonden budget. Dus daar wordt het maar betellen. Maar ik een aantal net. En daar hebben we gelukkig nog een potje voor. Want er zijn wel mensen die zeggen van, wij willen het trainingscentrum wel sponsoren. Want dan kunnen deze band, waar het geen PGB voor is, maar waar deze therapie, deze lessen gewoon heel belangrijk voor binnen, kunnen je toch komen. Ja! Wauw, mooi! Waar zijn ze gebleven? Circus Witova is de droom van Harm Witteveen. Al van jongs af aan is hij in de band van circus. Nou, Harm was eigenlijk altijd al gek van het circus. En hij ging na zijn opleiding gingen mijn circus mee. En toen had hij me een brief geschreven. En toen zei hij van, ik nou wil graag eens zien laten van wat mij nou, wat ik nou zo mooi vind aan het circus. En wat mijn leven is. En toen ben ik een week mee geweest. Nou ja, zo. De vonk slacht oer tussen Harm en Dini. En together besluiten ze om Harms droom voor een circus te werken. We hebben een tintenmaatje litten, we hebben een pony gekocht, we hebben domen aangeschaft, want Dini moest maar domen werken. Nou, ik wist totaal niet hoe dat moest, maar ja, je doet het maar gewoon. En nou, Miss Dini had 24 jaar maar domen werk. En zo hebben we stadig aan alles opgebouwd. En overal wie Harm zelfs bij. Bij het circus gaat alles op rolletjes. Maar dan krijgt Harm in één lichamelijke klachten. Toen zeiden ze mij van, nou, ga maar eens zien, ik ga trillingen in mijn hand, in mijn arm van, ja, goed, dat is zo. En nou, zit er maar eens maar naar de dokter toe. Ja. Als je vindt dat dat mat, dan doet dat. Nou, toen had een afspraak maken en toen hier de arts het gelukkig achteraan vrij gauw in de gaten. Die neemt het nou net zo, maar wel dat het vrij heftig wezen kon. En zei van, dan was het maar spoed naar een neuroloog daar. In juli 2007 werd bij Harm ALS geconstateerd. Een slopende en uiteindelijk dodelijke spierziekte. Achteraf fijn dat het zo gauw geconstateerd is. Want vooral die eerste periode, dat onzekere van dat je net wist wat er is. En dan haast al je ideeën. En nou ja, je bent altijd bezig met de toekomst. En dan haast je iets van, ja, en wat gebeurt dus nou? En daar was je zo onzeker van. De situatie is nou natuurlijk heel ernstig. Maar er is toch een bepaalde rust, stabiliteit in de hele situatie. En dat we dat doen net. Op de bril zit een sticker en daar is maar via een eeg zit een soort van laser en dan kan hij, als je maar de handen die kant op gaat, dan gaat de moes echt die kant op. En zo kan hij dan heen en weer en dan kan hij echt klikken. En echt via de groen, daar had hij een soort van pedaal-ding. En daar kan hij dan echt maar klikken. En dan kan hij echt typen, want dan had hij zo'n schermtoetsenbord op de computer. Dan vertelt hij wat we moeten oefenen bijvoorbeeld, of we moeten doen in een act. Of dan had hij bijvoorbeeld een dvd-show van een voorstelling van een groep. En dan gaat hij steeds bijvoorbeeld van zij kan dat wat doen. Wie toch altijd nog wel een wens van Harm om wat voor deze band doen te kunnen. Nou, en dat slaagt het. Als je naar je eigen thuissituatie, je gezin, dan wil ik gewoon net even naar de toekomst zien. Want ik ben blij met hoe het nou nog is in de toekomst van het trainingscentrum. Ja, ik hoop gewoon dat er een hele grote band hier in de toekomst beroep van maken kunnen. En er een grote zelfvertrouwen van krijgen, want daar gaat het uiteindelijk om.
Harm is gelukkig een rasoptimist. Dus daardoor is er maar te leven. En daarnaast hebben we een hele grote hulp, want daar zonder King beslist net. En dat is maar, douchen, omklaaien, eten aan. Dus we hebben gelukkig een hele grote hulp. En hele fijne mensen. De fietspomp, die moet ook even mee. Kleine fietsjes ook, hè? Past die zo? Doen we hem over het was? Oh, je zet hem op de kop. We beginnen naar Ljouwerta. Poppodium Romeins, dat is Sint-Wurgiet. Daar hebben wij een voorstelling. En dat hebben we voor de squallen de Aldenijen. Elke keer is eigenlijk correct weer een beetje oors, maar wat we nodig is de band van groep 7 en 8, die krijgen een workshop. Dat betekent dat ze van alles uit papier maaien. Triatrennen, balrennen, jongleren, acrobatiek. En dan gaan ze aan het eind van zo'n circuit gaan ze een act bedenken. Nou, dat is een kwestie van 20 minuten, wordt er een act in elkaar gezet. En die mag je dan de middags presenteren in de piste. Harm ziek, maar toen hier ik even het gevoel zag van, wil ik dit wel? Nou, dan blijkt van, dat het wel worst. Harm zei in het begin, ik zei van, denk erom, maar net nou in een panieksituatie de boel omkant van. En dan letter denken van, god, hier ik het maar houden. Dus ga ik het eerst even rustig ondien. En dan komen er weer oren, mensen op je paard en dan... en dan ga je weer terug. We hebben 5 lokalen, dus laten we ze maar gewoon ieder onder... Hier 1 ding. Ja. Ballen en kort beneden. Kort kan zo naar boven. Fietsen boven, acrobatiek hier. Acrobatiek hier. Ja, Dan moeten de matten straks naar boven toe. Ja. Ja? Yes. Oké. Acrobatiek en... Mijn rol in Vitova is vrij groot en ik geef hier les in dit prachtige trainingscentrum. En ik treed op en ik help bij de schoolprojecten. Daar leg ik van alles uit en begeleid ik de kinderen bij het acts maken en het praktische gedeelte. Ik had met doeken, dacht ik, hier doeken erin ging halen, maar dat was van de trapeze, maar dat wist ik niet. Ja, we hebben het toch gezegd? Ja. Dat grid dan moet gefixeerd worden. Ja, want dan gaat de verlichting ook heen en weer natuurlijk. Ja, dat gaan we niet doen. Ik heb goede spanbanden. Ja. En red je dat dan, Maries? Dat weet ik niet. En hoe lang heb je daarmee tijd voor nodig? Uurtje? Ja. Uurtje. Nou ja, uurtje, dat... hoe laat is het? Kan niet. Nee, korter dan. De doeken die konden wel opgehangen worden, maar dan zou het hele lampengrid gaan bewegen. En dat is niet zo handig, dus daar wordt nu aan gewerkt. Piste licht, hè? Hadden we het over gehad. Dan stap je op de bal. En je ziet het, mijn voeten blijven bewegen. Ik sta rechtop en ik kijk naar voren. Je kan een beetje loslaten als je durft. En je kan ook zo weer vastpakken. Je voeten zet je er recht op. Nou, armen wijd. En dan probeer je te lopen. Je mag ook wel even los proberen. Kun je zo.
naar het einde lopen. Je staat rechtop en je kijkt naar voren. En hierbij beweeg ik mijn knieën en mijn heupen een beetje voor de balans. Ik heb zowel een circusachtergrond als een pedagogische achtergrond. Ik doe vanaf mijn 7e doe ik circus en heb ik bij een jeugdcircus gezeten. En daar gewerkt en getraind en van alles gedaan. En cursussen gevolgd. En daarnaast heb ik de PABO gedaan. Dus daar is mijn pedagogische achtergrond wat beter onderlegd geraakt. Alle band die doen mij ons zo'n project, maar was dan vaak juist, ja, de muurbloempjes is, maar die te vaak oors aan de kant stieren, nou, mij doggen en dan, ja, wat snel laten kunnen in de piste. En daar is dan jest van, juf, van, god, dat ik nooit van haar tocht en wat leuk en wat doet ze dit goed. En, nou, ja, en ja, voor die band hebben we eigenlijk altijd wel wat een zwak gehad. Het gaat hartstikke leuk. Ja, die ben echt heel goed bezig. Ben ik heel benieuwd naar het optreden van de band. Want dan is de zeel vol en nou ja, dan zul je zien wat er dan uitkomt. Kan je niet... Ja! Jullie zijn echt goed. Blijf zitten, hè? Let op, als ik zo meteen aftel, gaan jullie tegelijkertijd zo. Nee, dus niet dit, want dan prik je iemand, maar meenemen. Ja? Ik doe hem even voor, zo. Ga je ploffen? Iedereen of alleen de Iedereen, ook de bovenste. 3, 2, 1. Heel goed, en nu snel opstaan. Een paar jaar geleden, toen ben ik naar mijn zus gaan kijken. Die deed mee met Circus Vitova. En die mocht dan een doekennummer doen, dat is dit. Die ging ze in hangen en allerlei vallen en dingen in doen. En ze deed koorddansen. En dat ging hartstikke goed. Behalve dat het koorddansapparaat een beetje moeilijk was. En dat lukte haar niet zo goed. En dat zag ik bij de tweede voorstelling. En nou, toen heb ik daarna de voorstelling even geprobeerd. En dat ging eigenlijk heel goed. Dat is, ja, toen heb ik dat de rest van de tournee overgenomen. En ja, zo ben ik uiteindelijk, na een paar jaar later, na allerlei andere gedoe, ben ik hierbij terechtgekomen. De doeken is helemaal goed gekomen. Ze hangen inmiddels en het grid is gestabiliseerd en helemaal goed. Ja, dus dat wordt hem. Ja. Wat fijn dat jullie er allemaal zijn. We hebben vanmiddag hele speciale artiesten. En de eerste groep staat al klaar. Vanochtend hebben ze van alles uitgeprobeerd en hebben ze geoefend. En dat was eigenlijk maar een kwartiertje. En nu laten ze al als echte circusartiesten zien wat ze hebben geleerd. Ik vraag jullie aandacht voor de ballopers. Ja, heel erg knap. Ja, applaus.
Ik vind het optreden het allerleukst. Ja, dat geeft helemaal het circusgevoel. Het begint al bij het inladen, bij het alle spullen bij elkaar rapen en hoe gaan we de voorstelling doen deze keer. En daar begint het al, maar dat circusgevoel is dan helemaal... En als we met de tent weggaan is het helemaal super. Dan gaan we die tent uitladen en dan komen al die geuren en circusgeuren en het circusgevoel. En met de caravans, ja, dat vind ik het leukst. Het is ook een zeswezen in het circus. Als het één keer een stel gewoon verslieten had in het circus, rekken ze er net meer aan. En ik denk dat dat bij mij ook wel zo is. En dan ga ik nog steeds Harm achter me, die mij helpt, mij acts bedenken, mij regisseren. Ja, en dat is natuurlijk super. Dus hij is nog steeds die stimulans.